Mooi plakje heb je hier. Ja. Ja, dat is beter dan in de stad. Ja? Ja, ik vind het wel mooi van je. Ik ga altijd in de natuur wennen, dus ik weet net beter. Kom maar eens, kom maar. Kip. Kom maar. Kip. Heel. Hoeveel beesten heb je hier? Ja, stuk of 43. Kip. Wat palen, honderd. Ja, een stuk wat pauwen. Ja, en een Romeinse vriendin. Dat is grappig, hè? Oh. Waar heb je meer werk van die 30, 40 beesten of van je Romeinse vriendin? En allebei dat wel wat. Maar moet ik met spanning in het leven bloeien. Ja. Kom maar, jongen. En hoe ben je zo aan die Romeinse vriendin gaan? Oh, even, ja, via de kranten, hè. De kranten wat leren, dat moet makkelijk, maar de advertenties zijn we nog, ja. Nee, zo ben ik al wat kan. Ja. Je in de advertentie al zetten? Ja, ik kan een keer een advertentie zetten. Boer is ook een leuke vriendin, hè. Vlotte, nee, boer is ook een vlotte vriendin, sorry, vlotte vriendin, ja. En zijn wie wel vlot? Ja, dan zien we wel vlot genoeg. Ik heb de handen er wel vol aan. Ah, nee, dat is wel goed. Kom maar, jongens. Hey. Een Leeuwardenkrant was op een zaterdag. 2 boeren zoeken vrouw. En ik heb voor een mooie grapje een brief geschreven. En ik dacht, dat me interesseert maar niet wat het is. En mijn grapje was echt waar. Dat was. Ja, dat is mooi op het platteland. Ja. Ik bedoel, op een flat is precies een konijn in een hok. Als beetje hard praat je erin horen, maar op het platteland is het helemaal mooi. Ja. En wat een dieren hebben jullie hier? Wij hebben een stukje Roemenië, Ja? zeg maar. Ik voel het thuis. Mijn ouders hebben ook zoiets. Oké. En bijvoorbeeld bij die waterput zit ook de Roemeense vlag en de Nederlandse vlag. En boven zit ook Friesland, als omdraai schrijven we Roemenië. En wij hebben een stukje Friesland en een stukje Roemenië, zeg maar. Aparte combinatie. Ja. Nee, waarom? Nederland met Roemenië? Ja, Friese boer, Romeinse vrouw. We maken het uit, passen bij elkaar. Ja? Ja. Hoezo? Ja, kijk, ik maak voorbeeld. Romeinse eten ook Nederlandse eten. Wij maken geen verschil. En vind je dat de Romeinse eten wat lekker? Ja, smaakt wel goed. Ik ben wel 10 kilo gegroeid laatst, maar ja, dus ik ben nou een beetje eraf vallen. Een beetje hongerlaaien. Ja. Dus je ziet het best eten? Ja, is goed. Perfect. Ja. Ja, de liefde gaat door de maag, hè. Goeie, oh. Nou, goeie. Wat ben je me aan van? We zijn hinders aan het trainen. Ja. We zijn, we moeten de hinders makkelijk zien voor klanten. En dan geven we het dorp terug. En dan hopen dat de hinders wat leren. Dan kunnen de klanten de hinders weer ophalen. En dan kunnen ze zelf rijden. Draai man sterk dus. Ja, we zoeken mooi zien twaan. Maar de rug is een jong hinder. En die kan net zo hele volle. En dan moeten we beginnen het dwarp terug. En als er wat gebeurt, dan hebben we even een sterke man bij ons. Die kan dan inspringen. Hè? En, Ja, dan griep je jou in. Ja, dan griep ik in. En het gewicht, hè? Ik heel belangrijk. Maar Het gewicht op elkaar. Hè. Dan stel die hinders die zet een keer om, dan hebben we hier fjouwe remmen op. En dan heeft tenminste wat druk op de rem. Hè? Ja. En dus ja, dan. Maar het valt al in het aan, die hinders doet zijn best is wat. Maar als het nou mis, hoe griep je jou in? Dan spring je aan de hinder Ja, om dan mijn spring nek? ik erop. Dus ook in de extra beveiliging. Ja. Zet de zee al. Ja, als ze nu net door de bregen in, dan mag ik ze even vastpakken, dan kun je het roeren. Lopen. Ja. Hij is een beetje steun. Aparte baan hè joh. Ja, maar een mooie baan hoor. Vrij beroep. Hij is nooit lelijk op me, dus dat kan altijd. Oké.
Hoi.